Hé, maar Erik, als je deze gaat molesteren, dan kom ik even kijken. Hè? Ja, natuurlijk. Ja? Als ik de binnenkant bekijk, dan schrik ik wel even. Ik moet hem schoonmaken en even... Lachen, zeg. Daar zijn we dan. Ik ben hier even naartoe gefietst. En nou, daar komt Erik. Want Erik en Diana, jullie hebben enige tijd geleden dit pand overgenomen. Ik wil de opdrachtgevers, Erik en Diana, heel erg hartelijk bedanken voor deze opdracht. Maar het was een goede beslissing. Ik kon daarmee verder. Ja, ik wil toosten op Enjoy Life. Yes, enjoy life! Hi, goedemiddag. Jij hebt iemand gevonden? Nou, nee, niet gevonden. Die stond daar opeens. Heel dichtbij ook. Het bleek de overbuurman te zijn. In de Voorstraat. Ja, en die maakt hele mooie kunstwerken. Vind ik. Oké. En helemaal... wie zijn wij? Ja, ik ben Erik en ik maak diorama's. Een diorama? Diorama, een soort kijkkast. Maar dan ondiep, niet een kijkdoos, maar een kijkkast. Oké, dus niet een panorama, maar een diorama. Diorama, ja, klopt. Oké. Ja, en die is gezellig met... Nou, Erik is niet Met? alleen. Ik ben Ellie. Ja. Ik ben de partner van Erik. Oh. Ja. Maar jij stelde een vraag aan Diane. Wat zou je graag... Wat zou je nog graag willen doen, Diana, met deze mooie boot? Genoeg. Diana wil genoeg. Alleen toch niet echt naar de Middellandse Zee. Maar wel reizen maken. Hè? Naar Parijs of Denemarken of Berlijn. Ja. Maar altijd hier weer terugkeren. Want hier hebben we ook gewoon een leuk leven. Dus ja, ik wil wel weer terugkomen. Ik wil niet voor 4, 5 jaar weg. Nee. Dat is niet mijn ding. Ja, en nu zijn we aan het kijken. Want wij hebben toen een heel mooi... Nou, Erik wil eerst een beetje de verhalen weten, hè? Ja. Om een inspiratie te krijgen om zoiets te maken. Ja, wat doen jullie met het schip? Heb je nog spannende dingen meegemaakt? Ja, elke dag. Elke dag, ja. Ik hoor net dat dat wel meevalt. Nooit aan de grond gezeten, nooit Nee. storm terechtgekomen. Maar een diorama, dat is dit, hè? Dat is een soort... Ja, het zijn maritieme beelden. Ondiepe kastjes. Ja. Waarin wat te raden valt. Als deze bekijkt dan... Je ziet wel een boei en in mijn verbeelding drijft dat ding daar rond. Maar als je goed kijkt, dan zie je de onderkant ook. Dus dat triggert je fantasie. Ja. En dat moeten we dan gaan doen met dit mooie model. En jullie zijn nou aan het spreken hoe je deze het beste kan slopen. Ja, dit is... Slopen, nee, gebruiken. Wij hebben deze natuurlijk cadeau gehad van Gertie. Ja. Van de vorige eigenaresse, daar de partner van Albert. En ja, we kunnen hem zo neerzetten. Dat kan. Leuk. Even een andere naam erop. Maar eigenlijk dit, toen ik Erik zag op het Voorstraat Noordfestival, bleek Erik gewoon de buurman te zijn. En ik had gelijk zoiets, dat schip, dit. Ik vond dat die werken zo leuk. En ik denk, hoe gaaf is dat dan? Dat er wat mee gebeurt. En dat het dan weer in het pand komt te hangen aan de Voorstraat. Waar ook Erik en Ellie wonen. Ja, weet je, en mensen, er komen ook volgers van ons. Nou, hoe leuk zullen ze dit vinden, maar als het dan ook bijzonder uitkomt. En, dan is het niet alleen voor ons, maar ik denk voor onze kijkers, misschien hebben die ook wel iets met de boot. Ja. Of een verhaal, en is dat getriggerd om ook wat bij Erik aan te leveren waar hij iets gaafs van kan maken. Ja. Dan heb je ook allemaal voorbeelden, hè? Volgens mij was jij hier. Dit vond ik echt helemaal gaaf. Met die, het bootje en de meerpalen, het bootje vaart de zee op, maar het is net niet helemaal duidelijk, de horizon ligt scheef. Die vond ik echt zo met die, pijlschaal erop. Ja, dus dan moeten we dan met het model gaan verzinnen, hoe we dat doen. Ja, ik zou doorzagen zo. Ja, doorzagen. Dat hij uit het ding is. maar echt, ik vind sowieso heel... ik zal met je bladeren. Ja, maar het is allemaal kunst, hè? Ja. En het is natuurlijk uniek, hè? Ja, zeker. Want als dit er straks is er één van. En dat maakt het ook bijzonder.
Maar ja, we houden natuurlijk allemaal van dit. Ja, ik ben helemaal verliefd op die... Nautische beelden. Ja, ik vind het echt helemaal gaaf. Dit is echt heel gaaf. Nou, een beetje zo bladeren. Maar heb jij ook een website? Ik heb een website, nou, hoe heet de website? De website kunnen heet zo eens kijken. In het Engels Maritime Diorama's. En daar vind je voorbeelden en verhalen over hoe ik dit maak. Van drijfhout en van ijslepeltjes gemaakte modelletjes. Ik vind het helemaal gaaf. Ja. Wij gaan, Erik gaat wat leuks verzinnen. Ja, ik vind dit ook wel leuk, hè, met die palen. Met, Ja, ik hoor wel iets met palen, ja. Ja, dat vind ik leuk. Ja. Ja. En nou wat voorbeelden, en die vind ik dus ook leuk. Want hier zitten ze dan in grote model, kijk. Ja. En dan van Erik, ja, we gaan natuurlijk niet alles verknappen, maar die vond ik wel leuk. We zagen er een stukje Oh, ja. Kom uit schilderij. Dan denken mensen, is dat? Nou ja, dat vind ik wel leuk. Ja, dit is toch allemaal heel gaaf, of niet? Ook zeg maar die kleurstellingen vind ik heel mooi, hè? Ja. Dit is ook mooi, hè? Ja. Enjoy Life erop. Die moeten nog even af. Nou hè? ja, er werd net gevraagd welke kleur zou je dan nemen? Blauw of Spreek je groen? aan, ja. Ik zal net wat voorbij komen. Kijk, dit vind ik heel mooi, hè? Want het is wat wij doen, hè? Waar we ook heel veel de foto's Weidse van hebben. lucht, ja. ja. Alleen, ik wil het ook natuurlijk in de voorstraat. Qua kleur. Dus, daarom vond ik deze weer heel mooi. Qua dat bruin met dat blauw. En zeg maar, snap je wat ik bedoel? Ja. Dit vind ik dan te groen. Ja, dat Die kan vind wel. ik dan iets te donker. En die is ook raadselachtig, hè? Want het ene scheepje hangt in de lucht. Ja, Ja. Is dat nou logisch of niet? Ja. En waarom? Maar goed, Die vind ik ook. kan een beeld Maar van kijk, vrijheid eigenlijk, zijn. de kleurstelling hier vind ik heel mooi. Kijk, zo komen we verder. Want dat is bij het pand. Ik kijk dan naar maar de dat voorstraat dat pand weer. alleen En zien eigenlijk, ja, daar komt die kleur, hè, dan weet je dat groenige en weer aan terug. Dus dan heb je een soort combi. Ook dat pand zit aan Het een moet ook haven. niet vloeken met elkaar. Dat je Nee, dan, denkt want van, daar komt het te hangen als kunstwerk. Ja. Hé, maar Erik, als je deze gaat molesteren, dan kom ik even kijken. Hè? Ja, natuurlijk. Ja, Erik komt kijken, hè? Ik ga Ja. niet molesteren, maar Kijk, dan het was een idee. Als je Ja. natuurlijk bakbord en stuurbord los hebt van elkaar, En? dan kan je ook een beeld maken waarbij ze allebei te zien Ja. zijn. Ja. Ja. Maar of dat wat wordt, nou ja, ik ga dat bedenken. Ik vind wel dat ben ik wel, hè, dat weet je hoe dat bij mij werkt. We geven wat ideeën en aan wat we zelf leuk vinden, Ja. maar ik vind wel de kunstenaar mag zelf zijn. Ik wil hem ook een soort laten verrassen. Dat gaat, Ja, ook, dat is gaat wel. ook gebeuren. Ja. Dus maar als Erik ook, als jullie in het pand zijn geweest, zal je ook zien Ja. dat die zijn grote zaal en veel, kijk, heel stom, maar daarom spreekt hij me aan. Dit is van de grote zaal en dit is van de kleine zaal, het spanbehang. Ja, oké. Dus die kleuren en dit is van onze boot. Ja, dus het kan ook gebeuren dat ik als ik 2 helften heb, dat ik de ene helft gewoon in die rode kleur schilder. Dat kan natuurlijk ook. Maakt me hè. niet uit. Een rode boot. Ja, Maakt mij ook nee, niet maar uit. dat, Nee, maar dat dan moet gaat in balans zijn. Ja, dan en gaat hij op in compositie het moet dat schilderij. passen. Maar met deze mag het wel hoor, maar deze mag niet. Want deze mag niet rood verven hoor. Nee, dat Maar dat doet Erik alleen Gaan we onder niet. water. onder water. Ja, nee, precies. En dat temporalis, dat hou je er gewoon af. En dan zou het leuk zijn als onze eigen letter mooie erop komt. lettertjes erop. Maar ik hoor nu ook dus weer net dat ik iemand aan de bel op, die vindt dat Zo'n soort leuk. sfeertjes, dat zit Ja, er ook, dat zit maar er ook moet je zo kijken op. hoe mooi dit Ja. en Ja. die kleuren. En, ja, dus daar ben ik wel heel weg van. Ja. Maar ik vind ook zeker Ja. dat je de kunstenaar de vrijheid moet laten. Ik hoorde Nee, maar pas dat, iemand die zei, dit zijn ook mensen die willen de hele tijd erbij zijn en zich overal mee bemoeien. Maar dat is niet, Nee, dat dat gaat ook niet. vind ik juist niet. Dat Want gaat ook niet. Erik, Nee, dat is echt Ja. zo. Jij had ook een caravan gemaakt met een boot op dak. Ja, klopt. Ja. Dat is een beeld of een idee wat ik al jaren geleden gezien heb. Dat werd gedaan in de vissersgemeenschappen. Als een visser geen geld had voor een huis, dan was er wel een oude boot en die konden ze omdraaien. En een muurtjes eronder metselen en een deur erin zagen. Ja. En dan had je een hut. Maar wel gaaf. Natuurlijk de armoede van een Ja. plaggenhut. Maar de romantiek vond ik zo mooi dat ik dat altijd wel wou. Maar dan moet je een stuk land hebben waar je het op kan zetten. Ja. Totdat ik op een gegeven moment dacht van als ik dat nou op een boottrailer zet met wielen eronder, dan heb ik een soort caravan, dan kan ik overal naartoe rijden. Echt geen. Ja, dus dat is gelukt. Ja, En daar ga je nu mee weg. Ja, dan gaan we zomers mee weg naar Bretagne. leuk. Ja. Leuk. Heel bijzonder. Nou, Ik hou ervan. als hij gaat beginnen, dan ga ik langs. Ja, jij gaat, en dan ga ik updatejes maken ja, dat vind ik hoe wel dit leuk. gaat worden. Ja. Zeg maar. Nou, ik ben benieuwd. Ja, ik ook. Nou, doei. Nou, we gaan even kijken.
bij de buurman. Die maakt maritieme diorama's. Die is bezig met iets voor ons. Ja, Erik Smit. Erik Smit. Verweerd hout wordt verlucht. Nou, we gaan eens even kijken. Kijk eens wat een creaties. Een soort strandjutter. Hè? En hij is nog open. Zo, Eruit. een beetje nek voorzichtig. Ja, afstapje. Zo. Hallo. Daar zijn we dan. Hey Erik. Australië gangster. Nou, hè. Ja, zo was het. Kort, want ik moet dan ook nog weer weg eigenlijk. Nou, kom binnen. Hallo. Lekker bezig. Oké. Bezig. Ja. Nou, kijk. Hier ligt Oh, hij. nee joh. Gesloopt en wel. Dat ging geweldig. Hij is gewoon door midden gezaagd. Ja. Ja, goede zaag. Hè? Ja, zo ziet het er goed uit. Ja. Oh kijk. De andere kant. Maar de andere kant heb je ook nog. Ja, die heb ik ook nog. En hier heb ik me op gericht, want dat wordt de boot zelf en de andere wordt spiegelbeeld. Ja? Als ik de binnenkant bekijk, dan schrik ik Zo. wel even. Ik moet hem schoonmaken en even Lachen ze. dit weer netjes Even terug. binnenkijken. Ja. Ja. Oh, hier zit ik altijd. Ja. Dat klopt wel allemaal. Maar het is, de zaag heeft goed zijn werk gedaan. Want hij heeft precies Ja, mooi. een randje eraf. Ja? De deurtjes zijn los, maar die zet ik weer vast. Ja? En ik heb een klein doosje met allemaal onderdelen. Want de stuurstand die moet Die weer even moeten nog terug. water in. En deze, Plakken we er nog in. deze heb ik zelf even met een Ja? klein tikje losgezet. Want ja, die wou ik natuurlijk niet door midden zagen, want dat gaat Nee. niet. Dus dat komt allemaal leuk, weer netjes joh. op zijn plek. Ja. Ja. Weinig. Uit. Het was uiteindelijk toch een beslissing. Ja. Hier staat alleen de oude naam nog op en die moeten er nog over Nee, dat natuurlijk. doet Hè? hij er allemaal af. Die gaan er allemaal af. Kom ook Ja. YouTube op en July Ja. komt erop. En, Maar dit is je werkplaats. Dit is het werkhok, ja. Hier gebeurt het allemaal. Ja, kijk, ik heb deze al. Dat is de De mast. andere mast. Voor deze natuurlijk, want ja. Die staat daarop Ja, en het spiegelbeeld moet er ook ja, een een hebben. spiegelbeeld Oh, wacht even. Je hebt 2 masten. Ja, Ja. Oh, die heb je Ja. dan gemaakt of zo? Ja. Dit is het idee, hè? Dus het Ja. schip zelf, dat komt ook verder naar voren. Ja. En deze gaat verder terug naar achteren. En zoals ik hier, dan kan je computer bewerken van nou, het moet wat vager. Dus Ja. het spiegelbeeld moet die wat vager, er moeten wat golfjes op. Ja. het is wel geniaal hoor. Nou. Ja, Even- nou, ik ben hier nog bezig geweest om te gaan durven. En die snap ik ook, Ja. die snap ik. Maar het is wel heel gaaf. Hier nog meer. Allemaal, allemaal leuke stukken. Leuk hoor. Ja, dit wordt het frame waar hij allemaal in komt. Leuk. Andersom. Het is wel een flink stuk, hè? Ja, dat kan het hebben toch? Kom even een soort Ja. tumble. Plek zat joh. Ja, Erik ook. Ja, Dank oké. je. Ja. Helemaal goed. Leuk. Gaaf zeg, Ja. hè. Nou, Ik vind dan, het echt nu al heel gaaf. Ja, dit begint te komen. Maar Heel bijzonder wordt dit. Maar- ik was met deze bezig. maar dit is allemaal gebruikt hout, hè? Allemaal gebruikt hout, ja. Ja, tot en met deze plankjes, want die komen van stoelbanden waar ertussen zit. Ja. Zo, dan neem ik ze mee, want je ziet het is een beetje Ja, ja. verschillend Oh ja, in dik. ja. Maar goed, dat komt allemaal netjes vast. Ja. Het is wel gaaf voor mij. Nou, Echt tof. hebben we even een updateje gehad, hè? Ja, vind ik echt gaaf. Ja. En heb je die binnenkant ook gefilmd nou? Ja, ik heb die binnenkant, deze binnenkant nog niet. Nee, die moet er ook. Maar dat is dezelfde binnenkant, denk ik. Alleen, Ja, alleen aan de andere kant. Of, ja. alleen de keuken. Ja. Ik vind het ook geniaal dat, je moet er even maar nadenken, inderdaad, dat je 2 masten hebt. Ja. Ja, Want ja. anders klopt het spiegelbeeld natuurlijk Nee. niet. Nou, helemaal leuk. Dan wachten we op de volgende Ja, update. update. Ja. Helemaal leuk. Nou, Erik, Dankjewel, dankjewel. Erik. Ja, goed joh. Ja. Gaat helemaal goed komen. Weet Nou, zeker. Doei. Ja, dat Doei. ik heb Nou, Erik, Ben de je van harte groeten. uitgenodigd. Ja, salut. Doei. Hey, groetjes, bedankt. Nou, kom eens even kijken bij Erik.
Want die had gebeld. Welkom, kom binnen. Dus nou, daar is ze dan. Hallo Erik, Morgen. je had gebeld. Ja, ik ga Dus ik denk, nou, kom even kijken. Nou, dit is dan de knutselhoek. Knutselhoek, dat klopt ja. Ik heb even nog wat foto's gemaakt. Nou, kijk eens aan. Een serie foto's gemaakt. Nou, benieuwd. Ik had dat ding natuurlijk doorgezaagd, dat mooie model. Ja, En, dat was het dan. Toen ben ik heel rustig alles weer op zijn plek gezet, want de bankjes waren los en de stuurstand was los. Ik heb zelfs de achterkant netjes geplamuurd en geschilderd. Dat Ja. zie je niet meer, maar dat vind ik leuk dat dat weer... Nou is het Ja. weer netjes, dus Ja. het is nog niet zo'n puinhoop als de eerste keer. Dat was de eerste keer. Maar ja, toen had ik 2 helften. Ik ga er even bij zitten. Die heb ik toen toch als spiegelbeeld bij elkaar gezet. Kijk eens. Nou, dat was het nog niet helemaal. Nee, dus nou, er gebeurt nog te weinig. Hè? De dukdolfjes heb ik veranderd, dan nieuwe dukdolfjes gemaakt. De achtergrond geschilderd, want die moest in de kleur grijs-groen. Dit is nog te blauw, hij is nog een keer Ja, een andere kwast geweest. ja, Er zit meer perspectief in. ja. Iets spannender. Ik heb een klein modelletje gemaakt. Want ik dacht, ik ga daar toch eens... Kijk nou, Ik durfde niet met dat ding zelf te stoeien. het is wel super grappig. Ja, ik denk, Nou, volgens wil je ook een soort schilderij. Kijk, dat is een soort Endulife 2.0. Kijk nou, wat leuk. Dat is wel heel apart. En daar durfde ik wel de andere kant ook waterkleur te geven. Het ziet er wel gaaf uit. Want ik had deze had ik wel dof En zit hier nog wat onder? of geverfd. niet? Ja. Dat is het. Oh ja, dat is dan waar je nou, dat hebt gedaan. Ja. Daarachter. Daar is, ik ben daarop gaan oefenen. Ik durfde het nog niet op het echte ding te doen. Oké. Dus ja, toen was er een moment, ik denk, nou moet ik toch door. Ja. Dan gaan we even daarin. Nou, dan gaan we even... Nou, dit is dus het testmodel. Is goed gelukt trouwens. Ja, hij is Heel gaaf lijstje. Hij is te kort, vind ik. Maar dat geeft niet voor het Nou, dit werk was heeft het hij nu. gedaan. Erik heeft van alles geprakkezeerd en nu gaan we dus daarheen. Daarheen, want daar staat het echte werk. Ik vind het wel heel leuk om even te komen kijken. Want ik ben ook wel heel erg benieuwd. Nou, dan gaan we in het Walhalla. Zo, nou, daar komt er een hoor. De werkplaats. Kanonen zeg, kijk eens. Ja, dat is wel een grote modelletje. Oh, Dat kan de zaal wel hebben. Nou, wil je hem zelf wegtrekken? Of, nou, ik mag zelf. Tadadada. Oké. Voilà. Deze gaat nog. Het is wel heel gaaf, kijk nou. Dit is toch wel heel bijzonder, of niet? Dus nu is het dit geworden. Toch die vissen, maar heel op de achtergrond, Ja. zonder kleur. Ik heb deze nog geschilderd. Die gaat er straks. Voor in de Het plaats. is wel Net heel wat groter. gaaf. Maar ik ben blij dat je dat zegt, want het is toch redelijk onkeerbaar gedaan. Hè? Want groen is groen. Nou, ik vind het toch eigenlijk wel leuk als hij weer wit is. Nee. Ik heb eerst gekeken van hoe kan je acrylverf verwijderen. Ja, het is wel heel gaaf, hè? Goed, en ja, dan mag hij er nog een lichtje op hebben. Dan wordt het allemaal natuurlijk. Oh ja. Dan komen die visjes tot leven. Hè? Ja. Nou, Er zit wat goudverf in natuurlijk. ja, maar die lijst is ook echt heel mooi. Ja, dat vind ik fijn, dat rauwe van het aangedreven spul. Nou, dit komt dan op een hele mooie plek. Heel bijzonder. Ik ben er heel blij mee. Nou, wat fijn. Ja, ik vind het echt heel tof. Daar ben ik weer heel blij mee. Ja, hoef jij geen slapeloze nachten meer te hebben? Nee, geen Echt slapeloos. gaaf. Nee, maar dat En jullie gaan natuurlijk ook zien wanneer die opgehangen wordt. En Ja, waar die opgehangen wordt. ja. En daar sluiten we dan het mee af. Hey, Erik, bedankt. Ja, oké. Super gaaf. Ik ben nog met de laatste stipjes bezig. Maar... Ja, ik mis nog een heel klein detail. Als het goed is, komt er nog End Your Life op YouTube. Dus, maar dat zijn de kleine dingetjes. Die ligt al klaar. Ja. Nou, helemaal tof. Ja, Tot op de plek waar die opgehangen wordt. zeker. Doe maar zo. Oké, Doei. salut. Goedemorgen, Hey, goedemorgen. Erik. Hoi.
Jutspul en Zeedrift. Nou, we gaan eens even een bezoekje brengen. Goedemorgen allemaal. En het is heerlijk weer. Oeh, ja, doe ik het gewoon weer. Doe ik het gewoon weer. Ja hoor. We zeggen elke keer, mind your step. En toch geklapt. Nou, maakt niet uit. We zijn open. Hi. En we gaan even kijken. Het blijft leuk allemaal. Hè. Het is toch helemaal heel bijzonder. Ja, leuk. Stones. Nou, Erik, jij gaat voor. Ja. Nou, we zijn weer in het oh, die is ook wel gaaf, zeg. Ja, dit is de mini-tentoonstelling. Oh, wat leuk, zeg. Echte diorama's. Ik zal die ook nog wel uitlichten. Echte? Of, Nou ja, dit, ja, echt als gemaakt als beeld half schip. Ja, Als dank voor een goede oversteek voor de kerk. heel mooi. Ja, Nou, van alles weer mooi. En wat heb jij ons te laten zien, Erik? ja dit is de mini-tentoonstelling voor de onthulling van het werk. Oh, dat ziet er wel heel tof uit. Ja, dus, dit vind ik ook een schatje. Dus dat is echte volkskunst. Maar ik vind het zo mooi dat de perspectieflijnen hier ook zeer geaccentueerd zijn, waardoor je heel veel diepte krijgt. Heel tof. Ook voor je huis, hè? Ja, Heel gaaf. Kijk eens. nou, Nou, allemaal live te zien dan? allemaal kleine dingetjes. Ja, allemaal live. Allemaal live te zien. Hier op de hoek hangt dat is toch wel de inspiratie waardoor jij kan kijken bij De inspiratie heb je... deze. Dat was toch het werk waarvan jij zei van, oh ja, dat lijkt me leuk. Ja, ik vind dit heel Ja. gaaf. Nee, maar ik vind het allemaal heel bijzonder. Nee. Oké, hier in het atelier, hè. Hier gebeurt het. En waar nog meer? Nee, waar nog Ja, meer? hierachter Nou, is het dus ook de werkruimte natuurlijk. nou, ik ben wel heel benieuwd. Nou, hier zijn we dan. Oh, kijk nu, wat kijk. Bijzonder. Blikken willen zien, ogen lezen zo graag, verstand wil snappen, kennis, alles behappen, logica, hoe en weten waar. Je fantasie vertelt wat je ziet, de wijsheid, de rust, je geniet. De horizon stopt niet na het strand, kunst kijkt verder dan de rand. Nou, heel mooi. Oh, nou, daar is het. Ja, daar is Ja, het. nou, het ziet er heel bijzonder uit. We hebben er wel veel werk aan gehad. Ja, veel werk, veel Ja. nadenken, veel wachten tot de volgende stap. Ja. En daarachter is het dus allemaal. Ja. Mag je even lostrekken? Nee, want anders dan is het niet Dan is leuk. het Het niet is een leuk. verrassing. Nee, het is een Ik zal verrassing. heel stiekem Heel kijken of ik stiekem. heel... Heel klein Oh, puntje. zo, hier, kleur. En dan hier. Ja. We gaan het zien. Het is... de onthulling is... Zaterdag. Juist. En Om 3 daar uur. gaan we het zien. Ja. Ja, en dan is inmiddels de vlog nog niet online geweest, maar op de socials wel. En nu volgt het moment van de dag van de onthulling. Maar dat gaan we ook vloggen. Dus ja, spannend. Tot dan. Doei. Zaterdag. Ja, doei. Daar zijn we dan. Ik ben hier even naartoe gefietst. En nou, daar komt Erik. En daar is hij dan. Nou, spannend. Jij komt hem een plekje geven, het plekje. In de mooie kamer. Ja, waar die onthuld gaat worden, Zeker, toch? ja. Nou, ik ga jou voor. Ja. Jij hebt hem zelf bedacht, het plekje. In samenwerking met mij natuurlijk, maar ik denk dat het wel een hele mooie plek is. Nou. Want er heeft hier een tijd een soort fake spannend schilderij gehangen. Met wanneer de onthulling is. En hier krijgt hij een hele mooie plek. En Erik gaat dat bewerkstelligen. Een grote ladder ophangen. Ja, mooi. Daar heb je zeker een grote ladder van mij nodig. Ja, uit de kelder. Ja, we gaan eens even kijken of we een grote ladder hebben. Vast wel. Oh Erik, waar kom jij mee aan? Ja. Oh, Bord. nou, het bord. Heel leuk, heel bijzonder en heel bijpassend. Expo. Nou, dit gaat ook buiten staan. Ja. En nou, helemaal leuk.
Zo Erik, Ja. dit ga jij proberen daarop te hangen zonder dat het naar beneden valt, toch? Hij valt niet naar beneden, dat gaat Nee, niet daarom. gebeuren. Nou, het is goed om... Ik moet alleen, dit moet ik even... Ja, want je hebt natuurlijk sowieso 2 haken, maar dat is altijd het probleem dat hij dan heel raar komt te hangen, hè? Nee, dat kan niet te veel die kant. Nee. Nou, het is spannend. Ik laat jullie het zo even zien. Als die hangt, Erik gaat aan de klus. Ja. Nou, succes met de klus dan. Ja, dankjewel. Nou, het gaat beginnen. De opening. Hier in de grote zaal staan ook allemaal dingen opgesteld. Allemaal voorbeelden. En hier ook. Allemaal diorama's. En we gaan zo de opening doen met de wethouder. Hier staat ook een tafeltje met allemaal dingen. Goedendag. En dan weer Erik. Hallo. Wat gaan we doen, Erik? Ja, we gaan een kunstwerk onthullen. Ja, Dat hangt al klaar. Een mooie doek ja eroverheen. ik zag het, hè. Het staat Ja. in de eetkamer. Kijken. Hier zie ik wat, maar ik zie niks. Nou, hier niks. Ik kan een beetje onderdoor kijken, maar Ja, is het nog even geheim. nee, dat houden we zo. Maar de wethouder komt zo? Die is al naar binnen. Die is snel een kopje thee. Oh, die zit al binnen. Is dat de wethouder? Ja. Oh, Nou, oké. Dat jullie er ook allemaal zijn. Bijzondere moment hier aan de Voorstraat 125 in Dordrecht. Welkom. Echt een bijzondere plek. Als je al binnenkomt, heb je altijd een beetje het idee van... Goh, ik ga terug in de tijd. Misschien wel 250 jaar terug in de tijd. En je voelt bijna van, goh, hoe was het vroeger toen hier de mensen woonden? En als gemeente van Dordrecht komen we hier ook graag. Sterker nog, we waren hier gewoon gisterenochtend. Dus om ook aan te geven dat het voor ons ook een echt enorm fijne plek is om te kunnen vergaderen. Zelfs soms ontmoetingen, dat we de ontvangsten hier doen als we gasten krijgen uit Nederland, soms uit het buitenland. En soms ook collega's van ons die hier een flinke brainstorm sessie doen. Gisteren konden we ook nog heerlijk in de tuin zitten. Natuurlijk mooi erbij, aan het water daarna. Dus een heerlijke plek hier. En ja, dat is toch wel bijzonder eigenlijk als je er dan terugdenkt. Want dit is een huis waar ja, nogal hoe noem je dat? Mensen die nogal aanzien hadden in onze stad. Die woonden hier. Die konden dit soort huizen hebben. De patriciërshuizen zoals we het noemden. En we hebben er nog een paar 100 ongeveer in Dordrecht. Zijn her en der te vinden. En het is ook wel heel bijzonder, hè? Want die mensen die woonden dan hier, ontvingen hier hun gasten. En ze waren ook enorm trots op hun huizen. Maar we vonden ook echt wel dat er lokaal iets mee moest gebeuren. Dus wat gingen die mensen doen? Die gingen ja, de lokale kunstenaars uitnodigen om dingen mooi te maken. Want Erik en Diana, jullie hebben enige tijd geleden dit pand overgenomen. En ja, kijk hoe mooi jullie het hebben gemaakt. Maar ook elke keer weer toch met dat stukje van het verleden terug laten komen. Bij jullie staat water centraal. Je vertelde al, jullie hebben een eigen boot, eigen schip. Dat is jullie, maar jullie hebben ook gezegd, we willen hier ook iets van maken met een bed en breakfast erin. En dat kun je natuurlijk gewoon simpel gaan doen. Maar ook jullie hebben gezegd, nee, wij zoeken ook weer die verbinding met die lokale Dordtse kunstenaars. En we gaan kijken wat er mogelijk is om in dit pand ja, eigenlijk een heel modern, althans dat denk ik eigenlijk. Ik heb nog geen idee wat je hebt gemaakt, Erik. Een nieuw kunstwerk. Een nieuw kunstwerk wat hier opgehangen wordt. En nou ja, jullie doen het ook op een hele moderne manier. Die hadden ze vroeger niet. Toen moest iedereen naar het pand komen om te kijken wat er hing. Ja, jullie doen het heel modern. De YouTube-kanalen, we hadden het er net over. Zeer succesvol. Jullie weten veel mensen het mooiste laten zien wat er is. En nou, dat is natuurlijk een hele mooie vorm om ook te laten zien van een stukje terug in de tijd, maar eigenlijk nog steeds actueel. En we houden ook de traditie in die zin in ere. Dus dank daarvoor dat jullie dit ook in Dordrecht voortzetten. Dat jullie hier de bed en breakfast hebben en alles erbij.
En ja, dat jullie de lokale kunstenaars hier een plek geven. En ja, daarmee geef ik hem ook door aan jou, Erik, om het verhaal te vertellen. Dankjewel. Ik heb het hele verhaal even opgeschreven om niks te vergeten. Ik kreeg een kunstopdracht. En dat is een heel verschil met eigen werk. Een opdracht om een specifiek, een uniek, een op maat gemaakt kunstwerk te maken begint vanaf 0. Is vaak een nieuwe invalshoek voor de kunstenaar en soms bepalende voorwaarden. In dit geval was het een model van het schip, het motorjacht Enjoy Life, waar Erik en Diana op wonen. Wat ik mocht gebruiken voor een diorama. Een diorama is een ondiepe kijkkast. De voorwaarden vielen verder wel mee, want ik mocht doen met het model wat ik dacht dat nodig was. Daarmee kreeg ik een vrijbrief om een diorama te maken. Met die 2 uitgangspunten kon ik aan de slag. Het model en de leus Enjoy Life, die ik ook best wel snap. En dat alleen terwijl zij mijn atelier hadden gezien op het festival Voorstraat Noord en wat werk. Er was 1 werk waarbij ze dachten, hé, dat is een combinatie. Zo zou dat model gebruikt kunnen worden. Maar ja, dat is voor mij dan erg kort door de bocht. Ik heb geëxperimenteerd. Ik heb het model op tafel gelegd tussen planken die sfeer oproepen, tussen vissen die voor mij spartelen, Enjoy Life symbool zijn. Ik heb het gecombineerd met drijfhout. Maar ik had ook het idee dat de van oorsprong diorama's die in de kerk gehangen werden als halfmodel, dat ook een mooie ingang was om dit model te gebruiken. Maar dat betekent dat ik het in 2 delen zou moeten maken. Daar heb ik lang over nagedacht. Het ene deel is dan het schip zelf, het andere deel vormt vanzelf het spiegelbeeld. En dat leek me een mooi idee. Maar dat kostte wat moed. Ik heb uiteindelijk een nijptang genomen en de reling aan de voorkant doorgeknipt. En ik had een goede zaag en die heb ik erin gezet. Dat was wel spannend. De zaag was zo goed dat zelfs de stoeltjes van de salon in het model in 2 gingen. En ja, met kloppend hart had ik dus 2 stukken schip. Maar het was een goede beslissing. Ik kon daarmee verder. Maar dat was een stap die ik niet durfde. Want een model in 2 zagen kan je nog wel weer dichtplamuren. Maar als ik verf over een scheepshelft smeer, dan is dat definitief. Ik heb een dummy gemaakt. Een bootje als de Enjoy Life. Een kleiner stuk hout genomen, wat visjes eromheen. En dat heb ik bewerkt zoals ik dacht dat moest lukken. En dat is gelukt. Ik was er tevreden mee. Datzelfde kon ik toepassen op het grote werk. Ik wil eerst dan die dummy laten zien. Daar zie je duidelijk het schip, het spiegelbeeld en de vissen eromheen. En dit hoort bij het werk, dus ik wil het aan jullie overhandigen. Kan je het ergens anders ophangen als referentie aan het grote werk. Alsjeblieft. Ja, dit vind ik heel tof. Ja, alsjeblieft. Dat is echt een verrassing. Kijk aan. Ja. Dankjewel. Nou, hierbij sluit ik af, want een mooi ontwerp is ongeveer als een goede mop. Als je hem helemaal gaat uitleggen, dan was het niet zo'n goede mop. Ik wil de opdrachtgevers, Erik en Diana, heel erg hartelijk bedanken voor deze opdracht. Het was een lang werk. Vorige herfst ben ik eraan begonnen. Ja. En nou, een maand januari of zo geleden was die wel af. Klopt. Nou, ja. Maar goed, met alle stappen ertussen, wat vakantie ertussen, heeft het ook die tijd nodig gehad. Ik wil de wethouder bedanken, Tanja, bedankt. voor je betrokkenheid en
Dan is nu het moment wel om het werk te onthullen. Ja, maar ik wil ook jou bedanken. Hè? Ja, Want we hadden het je altijd gezegd. Kwam met een opdracht. We hebben goed samengewerkt. En Zeker. ik heb je de vrije hand gelaten als Ja. kunstenaar. Hè? Je hebt mij blij verrast. nou dat is En fijn. daar gaat het om. Hoera. Ja, Ja. dus ik wil eigenlijk wel toch Ja. een klein applaus voor Erik. Oké. Ik ben er heel blij mee. En Tanja, bedankt. Echt, jij ook bedankt. Fijn dat je Ja, het we gaan hem We gaan het Ja, laten zien, hè? ik denk dat de rechterkant eerst naar beneden getrokken moet worden. Ja, dat is het. Deze. Kijk erbij. Jawel. Ja? En hij moet eigenlijk van bovenaf eraf rollen. Ja. Dus je kan gewoon aan hem trekken. Ja, goed zo. En deze, ja, ik vind het echt een aanwinst. Ja. Ik ben er heel blij mee. Het verbindt. Hè? En Enjoy Life, dat geldt voor iedereen. Ja, ik wil toosten op Enjoy Life. Yes, Enjoy Life. Als jij dan gelijk even afsluit. Oh ja, zullen we? Nou, kijk eens, er zit hier. Nou jongens, we sluiten we af. Bedankt voor het kijken. Leuk dat je erbij was en abonneren, liken. Bedankt voor het kijken. Doei. Doei. We can go by land.